Waar is Mickey nou uit Birken? Waar is Mickey? Waar is Mickey die Birken? Ten wie? Achter Lianai. Kom Shadai. Achter hier. Shadai kom terug. Kijk. Anna zag je slaan, hè? Hard slaan. Kijk, Simonai! Jij is Marie is mooi. Yes! Lianai! Lianai! Staan, Marie! Staan! Martin Poela Kom, van Marie! Eigenlijk het afgehaald van Skiezen. Kom Shadai. Kom Shadai. Ja! Nadia Botma van Dr. Anneke, alsjeblieft vir die wegspring van die landloop. Moet asseblief vir die maatstaf Nadia Botma. On your ball. Ladies and gentlemen, we've got the result of event number 3. The team competition was won by Uniform. So, Clara Prince.